Hello everyone. Hello everybody. So sorry. I just wanna say thank you for 11. Yeah, 11 subscribers. Thank you for the people who are supporting me. Yeah. I just did a vlog today. Nothing much, but I don't have any idea yet. I just wrote down a few challenges and a few pranks I would do, but you have to wait and see. Wait until I get home, because there's a lot of pranks. I'm about to put them on my challenges. I'm still broke. I cannot. Maybe I will upload one challenge tomorrow. Yeah, maybe tomorrow. Yes, that's it. Stay tuned. Kan je niet drinken? Jij last. I call my last no dear. Je wil dat zin niet raken, kom crazy. But you digital and you be analog dan van. You analog dan van radio frequency. That is a daily vlog. Wat je niet daar? A daily vlog. We're going to the mall now. Digital zeros and ones. Go on browse. Ja, maar als. Maar ik heb gezegd numbers. Ik heb gezegd numbers. En analog is wat? Als radio frequencies. Ja, maar je kan toch niet je door te gaan geschreven. Nee, klaar niet dan. Zing je, dat is nog niet dan. Oh my god! Die man. Maar je kan niet. Kaya wala die frase klaar bespreken als hem klaar schreef. Ons allemaal een even klaar schreef. Je kan niet wel een 0 krijgen. Je gaat ook je 0 krijgen. Het liefst een 5 uit 5 zeg ik dan. 11 of 12, het liefst. Waar heb je? Jongen, 30% is ook reageren. 30%, nah. Wanneer van die... It's a bonus for me. Laten we zeggen dat die volgens true en vals doet. Daar praat je waar een kak aangevallen. Ja, kijk jij deze zo. Het nou me in je pitten. Ook met je petten gemaakt. True. False. True. Kijk je aan de boer met de tien niet. Dan denk ik, oh. Nee, ik moet hem. Nee, je hoort niet. Denk je niet. Je denk je. Ayong. Wat de dingen zijn niet. Maar ik het die. De. En dan zeg ik hem, nee man. Die is lang een beetje man. Wat een jongen boer. Nog nooit hier. Nee, ik zeg, als ik hij zo aan die ken, dan zeg ik true. Of false. Ons het dier in het trip en geval. Moet je kan niet. Gewoon blameren, gewoon een man. Hij brood moet klaar zo meneer. Hij meneer gaat naar Amaka doen nog. Wanneer maar mij hier. Not again. Hij doet en hij doet hem niet hier. Maar we gaan het doen steeds ouwe. Ook is net als hij niet die aan en hij erin. Oh, zo dat is dat klaar. Probeer het. Stel je maar alleen af nou. Ja, dat is niet. Ja, dat is niet strelen. Ik zei, ik wil benaan met hem aan hoer. Dat spreekt van de reden die we vinden. Oh. Ja, Bevan niet bijwerken. Bevan zijn nog aan hij dan weer. Bevan is niet nog Wat ik op. me naar de vraag stel. Jong, ga naar dan. En dan gaan we ze verrassen. Ja, ga je vragen die hier laten zien. Dit is dat dan. We zijn dan wel geen wat die vraag stellen. God kan krijgen. Niemand die vraag stelt hier gegaan niet. Hier vraag. Daar is je alle dingen wat gebeurt bij je workshop. Maar ik kan een volpen daarvoor creëren, bro. Net van de fijne housekeeping goed en wat. Nee, maar ik heb dan nagekregen daar. Ja, napen daar. Ja, daar moet veel toch. Ja, maar het wordt nog een Je moet daar nog 72. Door het algemeen al moet 80 goed gekregen, het liefst 80%. 90 jong. Kijk, je nou 90% het liefst meer. wordt het spel. Oh. Nou hoef je als we dan hier als een krank. Christians Electronic. Christian en Electronic. Nee, ja, kijk je principe. Christians. Nee, man. Christians. Als het binnen elektronisch op nou wel even ons al niet nog. Hij denkt zo vaak, 92 dames. Ja, een kak geschreven gisteren. Lang, ja, maar zo lang geschreven.
maar jij kent me een lang gestuurd. Raak voor veel. Die man, hij was zo kakkop voor minuten dan staan. Ik heb allemaal last geweest. Mind map gemaakt, maar je hebt Ja? Kan je wel, hè? Ja, maar nou hier babbels. Nou niet hier babbels gaan maken dan nou. Jadi. Oh. Wie nou babbels gaan maken? Liam. Nee, Liam hier zijn Maasdorp. Ja. Maasdorp. Zeg je voor nee, je kan niet Nee, doen. gewoon een rat uit Brussel. Mijn broer, hij moet gewoon Schrijf nog, joh. Eerst zijn we geschreven, wie wat gemaakt is. Ja man, Ja, dat is heel een gevoel. Ik wil even komen schrijven, bro. Kijk hoe kakkelijk was het. Ja, je gaat er al vast nog. Die man, ze lachen aan om 6 uur opstaan. Ik sta fucking 4 uur op. Ja, dan maar wel helemaal die bokom benen. Nou wie is het nou in? Maar. We gaan hem zo op. Je moet die mensen maar voor ons. We gaan hem zo. Ja, maar Trevor bewijzen aan elkaar si Maria. Zo zijn op een schip en remoer en te keren gaan. Als je een kei moest. Nee, om Trevor om voor die dak na. Wat we maken nu met hier? Hey bro, kamu. Maar live kau. Jangan, die laatste jongens die gaan dan. Kijk eens nou, nee. Hij weet wel een record is toe komt. Ja, maar als ik hier boer zeg, ga ik niet video klaar blijven. Dat is ook om maar zo aan. Maar ze gaan hem toch elke dag klaarleggen. Ik zag het toch, want zij zijn bij mij. En ik ga hem niet toelaten. Ik bel hem, maar ik kan niet maar zijn nummer vervat. Maar ik speel niet. Ik hoef een pimp. Ik snitch. Ik speel niet. Echt is groot. Ik kan niet met mijn ma spelen. Als mijn ma gaat me ze weten dat ik iedere college is. Die mensen gaan mijn ma laten weten. Ja, en ik ga hem zelf laten weten. Ik speel niet. Ik snitch. Well, zeker weet je ook altijd wel belangrijk, dat weet ik niet. Ja, we gaan nog man. Down gekomen, die Dan zeg ik nou niet iets belangrijks moet doen voor die campus. Ja, nou blij bij is. Dat laat president als gevolg, want dat is een trots. Ja, moet zo lekker op die Was het trots? Laat me niet te. Ja, dan waarom? En dan aan wat kan Ja, krijgen. dan twee goed, ja. Ja, die man dan. Ja, ik speel je niet man. Daar broek ook je onder aan tjuf. Ja, maar je gaat maar ik had een cozy onder die broek aan. Dan laten we met de jean. Je gaat slaap broek ook je onder aan. Trevor is zijn niet meer bro. Hij trekt skinny jeans aan hier zo. Het is hij gaan onder, de long john. Nee, hij zien. Nee. Och, nooit die. Waar nou zwart long john en nog. Ja, we zien jou nou long john koop. Wat wij Superman stap hier gezien. Ah, bij. Dat is maar. Ah, bij Akkermans. Als je kunt bij. Akkermans, ja. Je kunt bij me. Superman. Ja. Oh, ja, blauw gaan naar bij. Jesus. Die wil gevaarlijk. Ja, kom je experimenteren, Abi, de Akkermans. Pajamas party, hoor, knap. Je hebt moeten goed voor schoen. Zeg. Ik zou niet mijn om het betalen. Ja, zijn zo. Ja, mijn me zoeken niet. Ja, mijn me zoeken van Je is de man die dat maar moet inspreken. Oh, zei. Ja, hulle waren nie wat. Hulle kom eksamen. Wat waren hulle wat jy? Ja, het was ik nog iPad. Hij moet zo aantrekken. Te veel mensen hier gezien het was. Heel veel medische. Ik kan niet wel. Ja, dat is hoe ik in het begin doe. Maar nou, Waar ik hier alle trekken kom kap. Een fashion statement wil. Kom, hij Die ene kom. prikken wordt gedloe. Die kom met een skerme boetie. Hij hier om kwai. Hij die ons. hier ik een dag icon op Beverly Hills. En het is stuk broer met een moeze gat in hem. Ja, kijk die, hij broer wat zo lekker is gebleken. Oh, ik zie hij. Kan je net op YouTube? Adeks. Easy pedophile. Kom maar nog. Easy pedophile. Ja, dan was we nog.
Dressing of the mannequin. Ja, maar net zo browse, jong. Nou, hier gaan we ook vol dit geld. Niks. Je bent altijd vol, joh. Hè, wat Hoe executie? Ons moet niet benauwen. Ons ben elke naweek. Ons ben elke tijd op een naweek. Dan ga je kijken hoeveel meer tripod die binnen. Gimana camera video's? Nee, mijn camera is kwaliteit zo kak, man. Camera is kwaliteit zo kak, kijk niet nou. Wat is dit hier? Iemand heeft me eigenlijk geen vorm gekregen, wat ik zijn iPhone. Op z'n eigen. Zie je, maar dit is de camera. Als ik het verder zo. Op YouTube. Zie je, ook een zo voelen. Bro, ik laat me aan, je man is... Serieus? Kijk, hij man het lang. Hij man het niet. Hij noemt het derde man. Wat gaat die aan? Krijg je? Nee, maar niet. Kijk, je hebt maar niet filters aan te drukken met die tekens. Ah. Nou, ik denk, nou, het moet je zien, dat pijn. Duiks. Hier is een stil. Hier is een stil. Hier, die man is killer, jong. Oeh, ja. Ah. Perfume itu apa? Nee, aku drink. Jadi cuma sih ada perfume of the space. Aku drink toilet baru sih. Azan Dubai mensen rijden met hoe kan hij mensen wel kaak wat kunnen? Maar, hoe hebben we die straat op de koep? Ala lijkt me nga. Diep. Ala net sweet. Dat is sweet. Maar je gaat niet kan hier met die dingen aan. Want die goed wordt, die ben ik aan. Wie is het? Kalau naya. Ah.